Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Joerts om de tafel Nick de Vries. Hij is cruwer, dichter, maar ook muzikant. En Leo mij maar ik een echte levensgenieter. Hij komt vanuit de zin uit te worden, maar we hebben het al een paar hier in Amsterdam. Dat hij gewoon lesjouwt. Waarin? Dat zulke maas is vregen. Ik ben blij dat hij er is, want komend weekend zit hij op het Explore the North Festival. Dat doet hij net alleen, maar dat doet hij met zijn band Art Vark. Nick, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, hartstikke mooi, ja. Hoe is het? Goed, ja, goed. Ik ben vannacht even bij mijn broer in een Goingeer. En juist week in een verzorgingshuis in Akrum met Seert Branja en Sea. Dus mooi, op een paard. Ja, ik weet dat die man Zea speelt. Seert is volgens mij gedichten bezig. Wat voor rol hast u daarbij dan? We maken portretten van een aantal mensen in het huis. Dus ik ga een vestje maken van Jo Willemsen, Snigovic. Dus, en dat online hier een soort optreden van de hele zaal, van het hele huis. Dus hartstikke mooi. Ja. Ja. We hebben erbij muziek van die, van het Verline, die amp. Ja. Prachtig mooi nummer. Ik ga straks nog wel even op praten. Maar ik kan me voorstellen dat het is aan bejaarden. Hoe net deze stijl muziek. Nee, maar het grappige weer, ik hou vaak wel een beetje van wat fysieke actie. Dus op een gegeven moment ik denk ik maak mij met het publiek in. Dus ik begon een beetje daar te dansen en zo. Dus, en de artjes die hier nog doen. Dus die ziet nog een beetje zo. Ja, want ja, oude mensen, ja, die vroeger weer in oude mensen natuurlijk heel oud. Maar de oude mensen van Joerterdij, ja, die eigenlijk de Beatles en al die de Doors, dat zou je mij maken. Dus ik bedoel, dat is een hele oor slag eigenlijk. Hè, Je reageert ik weer oors op. Ja, die reageren. Popmuziek is natuurlijk voor haar gewoon het verliezen. Ja. Dus dat is heel normaal gek of zo. Ik bedoel, die ben opgegroeid met Jim Morrison en dat soort lui. Ja. Grappig is het erop want ja, ik zei dichter, schreeuwer, muzikant. Ja. Maar eigenlijk maakt de act nog bij ze een performer. Tenminste, Ja, was het heel worst, ja. ja. Vind je Ja. dat zelf ook? Gewoon, het is eigenlijk ooit, we begonnen ooit op het Lauwers College in Boetenbost. En gewoon puur uit enthousiasme wordt het een soort act. Dus zei dat ontstaan eigenlijk. Ja. Maar dat is puur eigenlijk gewoon omdat het gewoon intuïtief naar boven kwam. En energie hebben, denk ik. Dat is wel een belangrijk ding, ja, zeker. Dus in die zin, maar daar had misschien naast nu, ben ik heel blij dat ik bij waarom ben bij de muziek. Want daar is natuurlijk echt die fysiek echt een beetje hilde litten. Ja. Je wordt ook de poëten, de spoken word artiesten. Ja. Kom ik al een heel eind, maar het bloed, oors, al best heel actief in die Ja. voordragen van een gedicht. En dat is mijn band inderdaad op een podium stiert, denk Ja, ik. Hè? ik heb als hond, mijn vrouw die maakt het hoorspelen, dus die zit ik een beetje in de kunst, is maar. Dus ik heb als hond dat ik ergens optreed en mij een tekst en dan die ik te volle, of dan die ik al even fysiek doen en toen zei ze, ja, maar is net wordt mij in handen zwaaien, want dan leidt het af van de tekst. Weet je, dan luister je net naar de tekst. Dus ik heb altijd wel de neiging om fysiek erin te gooien. Ja. En die vrouw, weet ik, is een Amsterdamse. Had haar het gegeven woordpiek en drokke woordpiek wel eens bij u te lezen of niet? Nou, wat grappig is, u zong eens zien en ik praat Fries met hem in Amsterdam. Dus, en ik lees hem vaak uit gewoon het verschil tussen gay Fries en woord Fries. Dus daar hebben we het bijvoorbeeld over boesdoek en dan zei ik van ja in de woord, dan zeggen we boedoek. Weet je, dat soort dingen. Ja, prachtig hoor. Ja. Ja. En drokke mandjes, hè? Ja, Die tweetaligheid, ja, ja. dat is belangrijk. Ook in Amsterdam, om dat onder de bijmeid, ja? Ja, zeker. Ja, dat is sowieso zien neven en nichten die wij al in Friesland. Dus dan kennen we gewoon, als we op een feestje zijn, dan kennen ze verstaan. Is Dus, net helemaal boeteloon, hè? Nee, zeker. Ja, wie praat ik gewoon eigenlijk Fries thuis. Dus het is een lietse enclave, zeg maar. Ja, en mijn vrouw die pikt dat natuurlijk ook wel op. Dus als we ergens op een feestje met of zij en mijn familie die had natuurlijk net
in de gaten dat ze alles wel verstaan kennen. Dan zei ze op een gegeven moment altijd wel gezet of zo, nou, een daaldersplakje. En dan schrikken ze even, want dan denken ze, ze versteert alles. Ja, precies. Want toen zit natuurlijk al heel lang heel diep in die taal, hè? Wat dat onbelangrijk. Ja, ik ben altijd wel een taalfiguur geweest, ja. Dus ik weet wel, muzikanten in de band, die dan hier een tekstmaker of zijn, die dan vregen ze wel van, waar gaat het eigenlijk over? Die vaak een beetje cryptisch. Maar ik voornamelijk wel dat, voor haar wie natuurlijk, bijvoorbeeld voor de gitarist, wie vol belangrijk gewoon de muziek is maar. Ja, akkoorden, rammen. Dus hier houden we natuurlijk van een goede tekst, maar voor mij wie altijd die tekstgerichtheid wie heel belangrijk. Ja. Was het een beetje waarom, Sjors? Want die heb je Engelstalig. Ja. Nou, het Nederlands is natuurlijk echt net vreemd. Ja. Is ik heel wat met Fries dwaande West. Die taal en vooral de linkergiet daarin, zit er voor jou een enorm verschil in of juist net? Om die in u te drukken? In het Fries of in het Nederlands? Ja, of het Engels? Ja, het grappige is, in het begin dan weer het in het Engels dus. En dan ging het eigenlijk wel vaak over wichtige dingen, hoe is hij, dat soort dingen. En dat die we dan een obstinaat figuur. Dus dan kwam eigenlijk diezelfde intensiteit kwam er wel in het Engels te landen. Omdat een heel veel mensen die konden dat natuurlijk net helemaal verstaan. Dan kost een beetje sjoemelen. Nou, dat is in het Engels wat groffer wijs. Ja, precies. Ja, maar gewoon heel, dan kost het natuurlijk wel helemaal jaan. En in het Nederlands is het natuurlijk oors, want dan versteert iedereen elk woord. Dus Sint Frank Boeien wil ik wel zijn, terwijl die eigenlijk hetzelfde doet als Engelstaligen. Van ja, we kennen die net verstaan. Maar in het Engels is dat net een punt. Maar in het Nederlands is dat er niet eens wel een punt. Ja, grappig. Dus in het Engels koerst echt heel bot gewoon die heel bot jaan. We hebben mij The Amp, Motive. Persoonlijk vind ik het een erg lekker nummer. Van een hele titel, ik alweer verlien trouwens. Jim H. daar had zelfs Noorderwind nog een rol zien spelen. Weer een soort reunie hoor, bij Bauko. Zeker, maar ja. hoe zoals waarom op die eerste periode van The Amp was al Zeist, middelbare squala, Boeten Pos. Ja. Die hele opbouw en opkomst een beetje. Ja, het grappige is, ik ben onderkomen met mijn boek. Nee, roman. En die gaat eigenlijk ten eerste gaat over de baptisten, de squallen, de kerk werd ik bezig. Maar daar speelt ook een vriendschap speelt daar een rol in. En eigenlijk gaat het een heel van vrij good deal over de amp. Dus die tijd speelt nog heel tijd wel een grote rol, ja. Hoe belangrijk is die band, of tenminste die hele belevenis, misschien mag ik het zo zeggen, om die band. Ja. West van die, nou ja, hoe zou ik het zeggen, de basis uiteindelijk voor de rest van je leven. Nou, voor mezelf gigantisch belang. Ja, dat gevoel had ik tenminste. Ja, want ik wie wel vrij rustig, zeg maar. Ik wil verlegen, kerst zeg maar. En met die muziek en natuurlijk met de amp kwam dat voor het eerst koek meer echt uit. En dan zie je natuurlijk al je wat frustraties onder van wat ik al neem, de heid die behoorlijk opstaan. Dus daar zie je al je wel gevoelens die moesten naar boeten. En dat kwam natuurlijk bij die muziek kwam dat gigantisch naar boeten. Dus dat weer voor mij gewoon dat weer eigenlijk gewoon voor levensbelang. Ja. Maar ik heel het creatieve paard vinden. Ik aardig succes hoor. Wint ook een redelijk alternatieve band. Ja. Maar je mag een proto spelen. Moet een profession volgens mij. Ja, zeker. Dus ja, dat weer voor mij toen we ophouden met het zien hier ongeveer. Ik denk wel dat ik wel het zien nodig hier om daar een beetje van om dat een beetje een paard te gaan. Ja. Wie die een hele screwerskap Safarian zonder de band? Ik denk wel eens toen een screwer altijd westbist of net? Wat ik al neemde, ik ben op zich wel heel tekstgericht altijd. Ja. Dus ik zonder die weer misschien de screwerrijder was, maar had misschien daar wel een bepaalde richting. Nee, 100%. Ja, dat is onmiskenbaar. Ja. Dat is mooi in de popmuziek. Het is een speeltuin. Hè? Ja, ga je gang en jammer hoe vierst komst. Hè? Ja. Hele vrije. Nou, misschien een berichtje naar je noemer. Want we dienen natuurlijk in het Engels. En op een gegeven moment wie dat natuurlijk. Ik bezocht natuurlijk dat verhaal te vertellen. Ik van mijn achtergrond. De heid hakkel neemt. Dus op een gegeven moment kerst dat natuurlijk iets minder in het Engels te misten. Ik kwiet in die tekst. In eerst een kwarte tekst, zeg maar. Dus op een gegeven moment kwam ik dus. Mijn dat taalbadje in Grains. En we waren wel grote liefhebbers van literatuur. Dat zei Jack Kerouac en dat soort boeken. Gewoon een beetje de street literatuur. Beetje de punkkant, zeg maar. Precies. Ja. Dus zo begon we ook met schreeuwen. En zo kwamen we bij het Fries te leren. En in de muziek hier ik al vandaan. We spelen vaak met Stravelte en Reboelje en zo. En dan voornamelijk gewoon, de boel je wie dan vaak bij Benlef in Grains, daar kwamen ze te spelen. En dan voornamelijk gewoon de kracht van die taal.
Want dat is dit hele publiek dan weer heel uitzinnig, weet je wel? Gewoon. En dan zegt gewoon de verbeter niet van moe word ik wekker als een minder of zo. Weet je wel, zoiets. Ja. Dat soort dingen. Dus Is de jestalhast voorbij? ja, precies. Dus dat Fries, dat luts in die zin wel behoorlijk. Dus en Sabie waar ik begon met de Blauwe Verre doen. En dat wie dus Friestalige tijdschrift. Maar bands als de Boeien. Ik weet het altijd al momenten van nee noemen. Maar die spelen daar wel een grote rol in. Ik zeg, programma maken weer. Ja. We beginnen met draaien van de cd Skepper van de Skepper. Dokter van Bartheliem. Inderdaad, Reboel. Skepper van de Skepper, Reboelje. Ja. In dit geval het nummer Dokter van Bartheliem. Ja, zowel voor mij als voor mijn gast, Stuart, Nick de Vries. Ja, dit neem je gewoon een jeugdsentiment, hè? Ja, nou... en een eye-opener dus. Zeker, ja. En we winnen Santje hier en we dienen toen mij aan een soort prijs, een popprijs, het Fries popconcours, wie dat. En we stien toen in de finale, toen gingen we de finale hellen. En die hebben we uiteindelijk zelfs ook won. En toen wie de Boelje, die speelde namelijk toen, die wie in het jury bereid, toen speelde de Boelje. Dus ik weet nog precies de eerste keer dat ik dit noemde jij en dat ik ze zeg. En ja, dat wie in Bolwijk en Dokkum weer dat. En dat wie een hele volle zaal en die muziek, ja, dat wie krachtig. Ja. Is sowieso een mooie titel, hè? Maar nou, neemt het zelf wel even, Strawelt en dat soort bands. Ja, nou, ik weet nog, we oefenen namelijk in Boetenpost in Kwabbeling.
We zitten op het Laus College daar dus. En we hoeven op een gegeven moment in Kwadling dus. En Klaas Land, die wie daar de jongerenburger, hè? Het opperhoofd. Ja. En ik weet nog dat Stabel dat krek begon. En ik zie het op een gegeven moment met een jongen on de koffiebaat, zeg maar. Want een beetje is weer alleen nog koffie. Nee, de koers misschien wel bier kregen. Hoe dan ik zie het smidjes in dat jeugdhonk. En toen ziet ik naast een jongen. En ik zei, ja, nou, wie maakt ik muziek? En ja, ik probeer vaak teksten te maken die gewoon lekker dicht bij mezelf is. Dus ik kan ook kijken, nee, noemen maken hoe hagelslagers op me. Dus dat wie Fabba. Ja, valt al aan. Dus dat wie in dat ontstaansproces, dat al ontstier. Ja. Had het die hulp mee om wat vrijer te denken? Hoe het Friesk en de taal en dat soort dingen? Hoe bedoel je Dat soort bands, terwijl de Rebullie. Ja, nou, ik ben altijd wel in West. Je had natuurlijk het Geven Friesk en een beetje Waard Friesk. Dus het Geven Friesk is prachtig, want er zitten natuurlijk prachtige woorden in. Maar ik beziek je wel altijd een beetje Friesk te schreeuwen wat dicht bij de strittelijst is maar. Ja. Dus in die zin had dat een hele sterke ondertekeningskracht. Ja, want er best intussen ik dichter van Friesland West. Ja. Dat de insteek toen extra West, vond ik wel dicht bij mezelf bedoel. Ja, nou net zozeer. Ja, ik ben mezelf. Maar ik kom vooral bij de meesten. Ik kom uit het Waard natuurlijk. Noord-Burgum, hè? Noord-Burgum, ja. Burgermerheide. Burgermerheide, ja, precies. Dus, bij Stuus, ik kijk een documentaire over me maken, tot Helma Zijlstra. En daar neem ik in van, ja, we hier thuis net een hele put literatuur of zo, of dichtkunst. We hier net we misschien in een dichtbundel met Nel Benskop, denk ik, zei het. Wie dat van Tjerke. Maar goed, een dichtbundel, ja, dat hier we helemaal net in zijn hoest te lezen. Ja, behalve in dan. Maar dus ik bedoel, het is, ik kom net uit een heel zwier literair nest of zo. Dus, en ik put het meestal om me heen in Noordburgum. Ja, die hier net dat net in de boekenkasten staan. Dus ik wil eigenlijk wel gewoon dingmeidje die het meestal in het wapen hier het zorgen dat die denken van nou, je kent wel wat mij. Ja, begrijp het wel. Ja. Nou, wel mooi. En dat vind ik vond ik slagen. Ja, dat is wel slagen, ja, zeker. Ja. Mijn ervaring uit hoe muziek je hoe poëzie of hoe literatuur of welke kunstvorm dan ook. Ja. Het gevaar als het in die eigen creatieve bubbel zit. Ja. Dus het soms ook heel bot vernauwend. Ja. Werkje kennen, dat is ook een beetje los van de vrolijkheidskist. Wat soms qua creativiteit misschien wel hele mooie dingen oplevert. Dus ik had er niks op zien. Nee, maar er is wel de koers, dat is het op een gegeven moment. Dat Pieter of Jannie van de buurt, bij de Scurianties jongen, letterlijk, want die komt uit Noordburgum. Ja. Ik denk, weet die niet worden hoe hard? Ja, nou, ik hoop je dat net gebeurd is. Nee, maar best je er altijd van bewust, hè, of net? Ja, daar ben ik me zeker van bewust, ja. En grappig is, ik zit vaak in al je verschillende groepen. Dus nog maak ik vaak dan in een meer kunstomgeving. Dan maak ik vaak de boeren of de waardjes bij uitlezen, snapst? Maar ze dan ook verdedigen? Ja, dan mag ik verdedigen, ja zeker. En oorsom maak ik dus dan weer de orenkant verdedigen. Ja, zo? Ja. Dat er eigenlijk wel wat in zit. Ik heb van een week een partij met Joost Omen. Die werkt zeker, in Amsterdam. Ja. Hij zei het grote verschil is met bijvoorbeeld Noorden. Ja. En ik heb provincie Friesland en Amsterdam. Dus in Amsterdam had zo volle mensen die met poëzie en literatuur aan de binnen. Dat zie ik het ook op. En dat groepje is op zichzelf wel zo groot. Die kunnen hun eigen cafés, hun eigen podia creëren. Ja. In het Noorden is dat volle minder. Werd toch muzikanten, dichters, schreeuwers ook al volle meer treffen. Dat volle liedser wereldjes binnen. Dus je houdt ook meer nodig. Je komt bij oren heel bot. In Friesland bedoel je? Ja, dat gevoel hier. Ja. Hoe zit dat met jou in Amsterdam? Hing er toen prot in die poëzie en literaire kringen om? Of komt het werk nog wel muzikanten en kunstenaars in? Mengt dat zich of bent aparte wereldjes? Nou, ik had wel meer het gevoel dat het meer aparte werelden binnen. Ja, wat los dat zei hij. Het zit wat meer los van elkaar hier. Ja, hier bedoel je of daar? Ja, nee, dat is dus zeker het geval. Bijvoorbeeld, ik ken het heel goed uit Greens. Greens is natuurlijk een liedse stad, dus dat wie ik volle meer in een gevoel, zeg maar. Ja. En in Amsterdam is toch meer inderdaad meer eilandjes. Ja, alle dichters bij elkaar, alles. Ja. De muzikant, neem het maar op. Het is ook wat zwart-wit nooit snel zeggen. Ja, dus maar ik ga een heel iets kantoortje in het oude Volkskrantgebouw. En dat is wel een beetje een soort creatieve hoe zei je dat? Broedplaats, hè? Broedplaats, ja. Precies, dus en daar had ik al je beneden had al je oefenroemte, zeg. Dus dat is wel een beetje een plak wat al je verschillende mensen together komen. Ja, maar ik kan me voorstellen van die creativiteit, dus dat is zowel muzikaal, maar ook qua taal verschillende inputs voor nodig hast, of net?
Du bent zelf al een man die muziek en alles bij elkaar brengt. Hè? Ja. En dus... Kan ik me voorstellen, als toen net in je wereldje alleen wijzen was. Nee, dat is eigenlijk denk ik gewoon een beetje mijn natuur, Ja. denk ik. Dus had ik dat nog wol of net, het gebeurt gewoon. Ja, dat was het wel steeds. Ik zit in verschillende groepjes eigenlijk al. Ja. Ja. Mijn interesse is altijd wel vrij breed geweest. Dus ja. Nee, maar ik kan me voorstellen dat dat heel belangrijk voor je is. Qua inspiratie? Ja, ik denk eigenlijk nooit echt door nieuwe inspiratie of zo. Gewoon, ik denk gewoon van dat is gewoon een ding niet meer interesseren. Ja. En dat zit ik in de familie, denk ik, wat ik wie juist dus bij mijn broer Kees. En die werkt de manager van de AMP wielen. En hier is nou heel wat belutsen bij de website van mijn Talma. Dus en hier is altijd echt een beetje een connoisseur. En ik ben een nijkommer, dus hier zei ze orde. Dus hier altijd de televisie en de boeken en alle toestanden. Dus in die zin had ik bij thuis weer net een heel wat literatuur, maar hier via hem had ik wel een heel via mijn broer had ik een heel wat de muziek. Je staat een blik op de wereld dus. Ja, dus dat was voor mij eigenlijk heel makkelijk, want hier hel alles in huis en ik snuffel gewoon naar wat en naar skillig weer. Ja, nou ja, en in de tijd dat er geen internet en zo wat heen. Nee, precies. Ja. Dus dat weer hartstikke, dat weer eigenlijk de bodem. Boetenpost, die app op Gist naar Green staan. Hoe belangrijk in die periode was? Hier is het al even noord. Dan komt mijn de Talmatje in en dan ben je de blauwe verder bezig. En... Nou, als je in het begin, dus wie bestierde amp nog, gewoon eigenlijk de hele studenten die het een beetje. Dus en maar doe ik dus al contact met mij dat van wie gaan gewoon wie die bij de geschiedenis daar en van nou de eerste moment eigenlijk zeg maar qua steen en toen rek ik me impeteren en daarna is het eigenlijk net meer ophouden. Ja. Dus dat had ik trouwens een grappig. Ik had nou een heel kwart verhaal. Ja, graag. Ultra kwart verhaal, misschien wel grappig. Hoe meer verhaal, hoe lever. Dus want er komt aanstek nog denk ik een versje van dat gaat hoe het Damien. Nee, Schaken van mij dat. Oké, eerst een heel kwart verhaal. Dit gaat om mij dat. Ik moet hem voor het eerst bij de introductie van een studie geschiedenis in Greens. We gingen dan maar dadelijks in de peiling. Misschien omdat we beide net zulke praters winnen. Van mijn gevoel doen we foto naar de bibliotheek. Dat me wiesde op een boeken van Jack Kerouac. Omdat ik toen nog thuis wennen, ging ik geregeld bij hem op bezitten in Boetenwijk bij hem. Dat vaak al vlug het schaakboord op de tafel kwam. Soms vertel ik mensen dat we die eerste jaren eens alleen nog maar onder het schaken winnen. En amper een wit tjen was zijn. Maar dat is onzin natuurlijk. Soms winnen we ook onder het damien. Ik was aan het schaken met Niek in een café. Niek was aan zet en ik keek om me heen. Twee blondines kwamen het café binnen met de uitdrukking op hun gezichten dat ze vanavond van plan waren om zich een beetje te amuseren. Er stond de pion voor, ik dacht het gaat wel oké. Maar toen dwong niet mij, ga terug naar F2. De ene was echt blond, de ander blond uit een flesje. Ik schatte hun leeftijd, eind 20, begin 30. De echte blondine ging wat drinken bestellen. Ze zei tegen de ober, een tapje en een flesje. Mijn gevaarlijke paard was onschadelijk gemaakt. Ik was het initiatief, Aniek ooit geraakt. Na haar derde flesje zei de echte blondine, misschien ben ik wel een nymphomane. Blond uit een flesje zei, joh dat geeft al niks. Daar hoef je je echt niet voor te schamen. Terwijl ik keek naar blond uit een flesje, kreeg ik van Niek een gratis schaaklesje.
Talma en Blond uit een flesje. Maar dit verhaal gaat eigenlijk over mijn gast van Joert, Nick de Vries. En zie je het eens even op YouTube. Dat prachtig filmpje, maar al die foto's van je en beiden eigenlijk. Ja. Kun je nog herinneren dat je dit inspelen haar en opname of skreun haar? Ja, dit namen we op. Ik speel die gitaar op dit nummer en we namen dit op bij Frans Hagenaars in Weesp. En dat is een beetje het Excelsior-bolwerk op dat moment. Ja, hij is eigenlijk de grote producer van dat label. Hè? Precies, dus hij begon eigenlijk met Betty Sfeert. Op een gegeven moment ging die een hele succesvolle plaat. En die wie dus produceerd door hem. En vanaf dat moment wie hij eigenlijk wel de producer inderdaad van Help de Bands. Hoe reageerde hij op mijn techniek uit Friesland? Met een dik Fries accent? Nou, ja, ze vond natuurlijk altijd wel een beetje apart. Maar vooral Ferry Roosboom. Die wie vanaf het begin een goed fan van mij. Dus hij had hem altijd steund. Dus dat is fenomeen toch, hè? Je lijkt hem, maar je heet hem een beetje. Hè? Dat is, ja, er zijn maar weinig mensen die hem echt haten. Maar dan vind je het leuk of net. Hè? Het is van alles of wat. Hè? Ja. Het is grappig hoe hij zich al jaren staande houdt. Ik meen, totaal eigen stijl. Hè? Ja, zeker. Ja. Verre van commercieel. Ja, maar toch al zoent skoft al behoorlijke following. Ja, dus, is toch fantastisch? Ja, zeker, ja. Is toch prachtig? Ja, ik vind het heel mooi. Zonder dat er al die enorme marketingcampagnes... Ja, precies. Gewoon het ook in. Ja. Is dat het een beetje gewoon jezelf bloeien? Ja, ik denk dat voor mij dat geldt, maar voor mij gewoon... ik denk net dat er iets oors op zit. Ja, wie van wij gewoon kleren was woest? Nee, maar ik bedoel gewoon in de zin van... ik denk als het iets oors dwang is, dat slag... Dit is gewoon het beste was dwangkest, zeg maar. Want als iets oors maakt het wat net BD light of zo... Dan wordt het denk ik... dit samen het best. Ja. Wat ik bijvoorbeeld naar... al die publicaties en zaken die ze dienen hast en ongelooflijk aardig prijzen en nominaties ontvangen. Bijvoorbeeld het Iert wat toezet, hast Resineknien uitbracht. Ja, dat wie mijn eerste had man. Ja. Doe wie het eigenlijk al voor die duidelijk, dit is wat ik wil, dit is waar ik ben. Nou, wat ik neemde eigenlijk, die muziek, de koek net het verhaal kwijt van familiedingen. Dat die gewoon dat koers net echt in een noemen proppen. Nee. Dus toen kwam ik meer op het scrollpaard. Is dat alleen uit zelf begonnen, dat hele screwen? Ja, nou ja, bij mij dat ben we dus een scrollproject begonnen op een gegeven moment toen we nog student waren. En op een gegeven moment gingen we dus justitieskrift De Blauwe Verder. En op een gegeven moment, ik weet nog dat we een keer met Jan-Pier Brands, dat we de van Help het Neushoorn wie ervan en van Worm. En dus... Hij zei op een gegeven moment, ik weet nog dat we in de café zitten en wie zitten dan mij juist om het tafeltje of zijn. Toen zijn we van hij is altijd heel doelgericht. Hij zei wat wil je me eigenlijk? Van het zou wel mooi wezen altijd een keer een boek komt of zo. En toen zei hij doe dat dan. Ja, kom op. Dus toen dacht ik in ieder geval dan mag ik toch echt maar eens beginnen. Dus dat had weer al lang een plan. Dus toen ben ik ermee begonnen. Dus dat is wel interessant. Ja. Hoe zit dat daar nog bij, het hele screwproces? Want dat wist net wend. Nee, ik weet nog... of voelt hij daar? Nou, ik lees het toen... het zijn twee hele verschillende boeken. Maar ik lees het toen American Psycho van Bret Easton Ellis. Heftig boek. Ja, heftig boek. Maar dat was ook een hele simpele stijl. Gewoon een soort heel direct. Ja, heel direct, ja. Op een drokke manier, maar ook heel staccato bij. Ja, precies, staccato. En dat staccato, daar hou ik wel een beetje van. Dus, dus eigenlijk had ik toen bezocht om gewoon... Of die stijl had ik een beetje oernaam. En, maar dan in de woorden dus. Ja. Maar had het team moeite kost om dat in die patroon te krijgen? Nee, ik gewoon... ik haal altijd... Het werkt het best als ik gewoon een bepaald moment van de dag daarvoor reserveer. Dus, echt afsluiten dus. Ja, want precies. Want er komt altijd natuurlijk wel wat tussen. Dus het is altijd een sluitpost, zeg maar. Dus er mag gewoon een bepaald deel van de dag mag reserveren. Dus nou, ik ben nou dus met dat boek aan de gang. En ik ging elke maand ging ik een beetje jouw zo'n beetje daar. En dan begin ik al, dan kan ik in ieder geval 2 kwartier kan ik dan werken ongeveer werken. Dus dan ga ik in ieder geval iets al dienen.
En als er dan de rest van de dag nog wel een punt bij komt, dan is dat mijn naam. Maar dan heb ik in ieder geval iets veilig steld. Zeg maar. Ja, dus dat is een soort brandpunt van... Ja, want normaal sputsen, dan denk je van ja, dan had je een planning. Maar goed, een boek is natuurlijk gewoon een lange termijn project. Dus dat komt altijd achterom in principe. Omdat er altijd wel weer wat... Zo, ik ben natuurlijk een beetje mijn eigen producent. Hè, dus er komt altijd wel mails tussen of er moet even wat oors nog dingen worden. Dus omdat het boek in feite altijd de sluitpost is, probeer ik altijd de nodes een tijd veilig te stellen per dag. Dus dat ik een keer werk met die nutjouwer? Of dat zitten is voor een planning en een deadline? Of zei ik wil totale vrijheid? Nee, want totale vrijheid werkt bij mij vaak net. Ik maak gewoon een deadline aan. Ja, maar gewoon stok achter de door aan. Ja, precies. Dus ik ga gewoon nou bij mijn redacteur, bij de arbeiderspers, ga ik al praten van oké, dan en dan stuur ik wat op en dan mag je me aanhouden. Oké. Precies. En dan ga ik krijg 12 weken geleden heb ik wat opgestuurd. Dus komende ties die ga ik een peteer door het eerste deal. Is dat spannend? Ja, dat is zeker spannend, want dat is natuurlijk het begin. Ja. Dus ik ben haast een scroll Sadie Smith hast. En die zei van ik ben eigenlijk heel lang ondergong, maar de eerste 20 pagina's. En dat één keer het begin goed Een is. soort basis, de fundering. Zeg maar. Ja, dus het gevoel moet goed wezen. En dan, als dat haast, dan gaat het eigenlijk automatisch. En dat herken ze wel. En dat is wel een herkenning, want als het gewoon net goed is in het begin en dan gaat het verder, dan mag steeds weer wat om. Dan denk je, ja, dit klopt net, maar mag weer wat om. Dus altijd het begin op een gegeven moment, als dat haast. En dat had ik nou, ik ben al een schofje mee aan de gang, maar ik had nou eindelijk het gevoel van, dit kan wel als de goede basis wezen. Is het een redacteur of een oor, best ik een beetje zijn oorleunen kist soms? Een beetje reflecteren en... Ja, nou, mijn vrouw is dus, die zit echt in de kunst. En ze had een spierziekte. Dus ze kan volle minder werken als ze wil. Dus noodgedwongen ben we een beetje een soort sparringpartner worden. Want dat kan ze wel heel goed nou ook. Nou, gewoon, daar had in principe natuurlijk net fysiek voor nodig. Dus ik is een heel wat aan mijn vrouw. Okay. Bente. Ja. Ja. Beetje screwersduo bijna dus. Ja, haast wel ja. Ik moet aanstek maar gewoon haar naam op de vierkant zetten, want... Even gechargeerd, ja. Ja. Een beetje die literaire geweten dan? Nou, ik ben een ontzettende twijfelaar. Dus ik kan eindeloos ding van me uitscoren. En het is nooit clear dus. En het is nooit clear, precies. En omdat ze dan gewoon mee in een apparaat, dan haast op een gegeven moment met haar apparaat van ja, oké, deze kant maakt het op. Maar dat mag wel accepteren. Ja, maar dat vind ik net moeilijk. Ik vind kritiek is verschrikkelijk, maar ik neem het altijd tammy, want het is altijd leerzaam. Ja. Ik is altijd gewoon eerst dan gooi ik het verder of waardeloos, maar dan denk je nee, wacht, has het toch hier misschien hier een punt. Ja. Dat vind ik wel interessant. We hadden een romans, er is een aantal romans uitgebracht uiteindelijk. En ik poëziebundels. Ja. Nou, doe zij het correct. Ja, misschien wel de vraag stellen, maar... Nee, zeg maar. Nou, doe vegens van hier is toen die vorm voelen of zo. Maar ik kijk nog. Ik had dus ik maak een heel kwart verhaal. Ik neem het zelf gewoon vaak ultra kwarte verhaal. Maar als het een beetje duur is, dan ben het pro als ik richten. Maar voor mij ben ik gewoon kwarte komische verhaal. Welk sticker als er ik opdrukst, het ben mooie teksten. Precies, dus ik ga een boekje maken, humor uit de woorden. En daar staan een aantal van die verhalen in. Ik mijn tekening van Willy Dark Trousers. Die denk ik trouwens wel met Joost Omen vaak eerwerkt. Het is een heel iets wereldje. Precies, dus en ik maak ze daar hoek echt de humor in kwijt. Dus ik maak eigenlijk zeggen dat dat een van de eerste momenten weer dat ik echt dacht van wacht even, dit is de verhaal. Dit is wel heel dicht past het bij mij. En het grappige is, Jan-Pierre Brands, die is al even voorbij aan, maar wie ziet natuurlijk, ja, het zien is een beetje spelen. Nee, wel veel langer, maar mij het in die band tenminste. Tol weer misschien wel. En hier natuurlijk heel vaak, of we zitten te oefenen bij Hein Drachten compagnieën, of we zitten in Busken natuurlijk. En dus heel vaak dan hier natuurlijk wel een soort sparringpartner. En hier is altijd wat ik al neemde, heel direct. Dus ik weet nog dat hij zei van, waarom ga je niet eens een keer iets met die korte verhaaltjes doen? Ja. Dus toen dacht ik, nee, dat is misschien een goed idee. Wat zit er een verschil tussen, wat ik zei, dat is nog een romanskreum. En daar is een bepaalde manier van werking dus blijkbaar in vond. Mm-hmm. Is het schreeuwen van, als het een tekst of een gedicht of hoe het ik nemen was, maar de wat kwattere werk. Ja. Is dat een hele andere manier van werken voor jou? Ja, dat is heel oors, ja. Gaat er aan een oor doorriepen in die holle? Ja, dat is volle meer gewoon, ze ontstaan vaak als ik onderwijs ben.
En het is eigenlijk voor mij een soort filosofie. Het ben eigenlijk een soort levenswijsheden. Dus het is heel kwad, heel bondig. Maar als het goed is, zit er altijd een soort idee in waarvan je denkt van ja, wacht eens even, daar ken ik toch. Ik weet nog bijvoorbeeld Lucky Fons bijvoorbeeld, daar heb ik op een gegeven moment contact mee, want we hier een soort huizenruil. En een van die verhaaltjes. Ja, hoe dan ook, dat eindigt mij de zin. Ik ga hem hier wel. Ik ken hem of jou ergens vast. Ja, tuurlijk, vind ik leuk. Ja. Dus dat gaat om een famke en dat gaat naar squallen en het is carnaval. En het is hem goed te weten, sinds ik altijd erbij van mensen onder de vieren van in Friesland is carnaval net zo heel bekend. Wel een beetje, maar net volle minder als in Brabant. Een redelijk vergrijsde carnavalsverenigingen. Precies, ja. Oké, hoe doe ik carnaval? Een donkere wijn kwam onderin en een liedsamke stapt uit. Ze kregen een taske onrikt en fleurig verklaard als clowntje doen ze het squalplein hoor. In de squallen die liep wel eens blikken dat carnaval pas over de weken weer. Het famke wie als enigste smiet en de hele morgen moest ze ontreest begoelen. Zijn treien kwamen mem om haar wat op te heljen. Die skrokraar doet het verhaal jaren. En wie het weidig en met tranen in eigen vertelde ze wat er die morgens al je verkeerd ging weer. Ze hier misschien maar beter zwijgen kent. Ding uitlezen, dat kennen we alle je heel goed. En een fles uit de koelkast trek. En mijn berichter naloop. En de televisie aanzetten. En de wereld aan mij voorbij laat gaan. Waar ik dan denk. Toen het er niet stil. Ze delen dezelfde straten. Ze delen waarschijnlijk regelmatig dezelfde gedachten. Ze hebben eigenlijk bijna geen woorden nodig. Eén keer heeft hij haar verteld over zijn zoon. Die al jaren op een kamer op 2 hoog op Noord woont. Vroege uur. Is er niemand hier? Dag liek mij niet. Allemachtig ik graag leien. Dag liek ook die soms een raamje aan, een raamje aan, een raamje aan voor de cup. Zal ik zelf hier? Oh, hier zie ik het helemaal bij. Hier zie ik het helemaal bij. Ik ben radicaal. Mooie compilatie zit ik er voor maar even bij van een live optredens van Aardvark en Nick de Vries. In dit geval Taklik. Is ik even het berichtje naar Explore Noord, wat Ja. je opvieren, maar ik ben redelijk ongeleid projectiel, want tijdens de muziek zie ik me eerst te beseffen. Joost Omen, Ja, Is Brechtem, Amsterdam. Doet het hartstikke goed. Ja. Seert Brunja komt Ja. te wonen. ja, Doet het hartstikke goed, dichter van Nederland. ja. Maar de Toma, met zijn absolute eigenzinnige sound. Maar wel even bij een van de hipste gitaarlabels van Nederland. Ja. Excelsior. Ja. Nick de Vries, die het, volgens mij weer de recensie over Lowlands. Dat is het sprutsen waar van, wauw, dit is helemaal te gek. Wat is dat? Is het toeval dat er een aantal Friezen in dat Nederlandse poëzie en literaire wereldje, zeker qua performance, want dat ken je hem half jaar hartstikke goed, dat je me zou opvallen. Is dat toeval? Ja. Goeie vraag. Ja, je hebt dat Nou ja. hartstikke goed. Het begon op een gegeven moment, we begonnen met de boeien en de muziek. En in die tijd hier is het altijd een beetje dan het idee van uit Friesland. Dan is het altijd een beetje apart en er zit vaak een beetje humor in. Dus een beetje humor. Maar ik Dus- wil wat een minderwaardigheidscomplex vaak. Ja, dat natuurlijk echt. Maar ik benadruk even het mooie Nee, ervan. maar je met al Ja. uiteindelijk in dat Amsterdam te lonen kwam. Op die manier, In het ja. hart van en je Ja. had het barst vooruit
Ja, de schouders omhoog en je bent ja. uiteindelijk dingen. Ja, Dat is ja, zo ja, knap. ja. Ja, dat is. Maar goed, dat is denk ik een mooi ding om de boeten te trainen. Het is een soort mix van. Het is een gek soort mix. Ja. Ja, maar wel opvallend. Ja. Ja. En Maar zo is het eigenlijk vergelijk met mij bijvoorbeeld meestal uit Brabant of zo. Sites. Ik weet net altijd oors is. weet ik niet. Nee, Ja. dat valt me niet eens op. Ik vind dat... Ja. Nou, wat ik zelf altijd mooi vond, dus is maar dat er een soort humor in zit. En dat had, in die humor had misschien wel te maken met mij dat ik doe het minderwaardigheidscomplex, maar in ieder geval een beetje een orde positie in ieder geval. Ik merk een jongens en vooral trouwens, Ja. jonge creatievelingen, dat ze vaak wel heel wat optjogen in de Rhône staat. Ja. Mij is in het bijzonder Amsterdam. Dat, Ja. Nou, dan komt ze als dichter, schreeuwer, muzikant in die grote stad. Ja, ja. Dan is ik enorm onder de indruk geweest. En dan denk ik, ja, dit is mijn plak net. Maar dus dat minderwaardigheidscomplex vanuit... Ja, nee, feestje dat- ik snap het heel goed. Ja. Maar daar ben je dus wat er in de brutsen. Of gaan we er helemaal geen les van horen? Ja, dat geldt waarschijnlijk voor iedereen oors, maar... Als je wel eens de simpele boerenlul die checkste deel viel. Ja, sterker nog, ik speel je daar heel vaak mee. Dus Ja, maar dat is het oors. Dat is performen. Dat ja. is misschien een gevoel Ja. pakken uit die streek en het verwudgen en het vertalen. Maar Ja. hast het zelf ervaren? Ja, dat had ik zeker vaak willen ervaren. Ja, omdat, maar ik bedoel, ik wil mijn zin wil ik gewoon echt dat deal erin ha. Dus ik kan het eigenlijk uitletten natuurlijk, maar gewoon dan is het minder eigen, zeg maar. Ja. Dus ik ken echt meer, ja, het is gewoon West-Wijkomst, dus dat maat er van mij maat dat er wel in. Want in die idee en die gevoel oerde worden, best hoe wij komst, burgermerheden. Ja, Echt letterlijk het dwarf van de screantjes en de stratenmakers. ja. Is dat bot verhoren door die in wat ouder bist en B, ik net meer de wennest? Wat het vroeger is. Die beleving, als de woorden woorden denkst. Ja. Nou, ja, het is natuurlijk wel ja, is die beleving verloren? Ik denk het wel, maar hoe dan? Dat is even de vraag. Nou, misschien wist dat net, dat hoed ik net. Maar Ja, ja, het is wel oors. Ja, nou ja, eerst bist er natuurlijk allemaal in, bist het omheen, zeg maar. dat is de inside-out. Ja, precies. En Ja, dat is de outside. ja. Dus ja, Het speelt nog steeds een rol in die werk. ja, het speelt een hele grote rol. Dat ja. bedoel ik. Kijk, Ja. is Meindert, ik bedoel, die went al hier in Grains. Ja. Die went echt op het Grains de platteland. Nou, als je, in die zin is het Maar die Waalse cultuur, dat ja, komt nog elke keer weer naar voren. Hè? zeker. De Frieske. Ja, nou, het grappige is, ik ben dus met het nieuwe boek aan de gang. En dan het grappige is, in de US buurt, daar stekken al je weer minderheden. Bijvoorbeeld mensen uit Marokko en zo. En het gekke nog, daar had ik een soort feeling mee. Omdat hij echt een soort minderheid vielen. Of een soort underdog vielen. Dus kijk nog, ga ik daar een soort... dat ik speel een rol. Het wordt een soort raamvertelling. Zeg maar, dat ik waarom zocht naar die baptistentiert. Zeg maar, en die tiert dus eigenlijk. En ik viel dus een soort... Omdat mijn zoon, zeg maar, die zit dan op een hele mengde squallen. En ja, daar zit dus mensen uit Marokko, Turkije. En heel op een gegeven moment hier iets van 16 nationaliteiten of zo. Op squallen sites. Dus dan, ik kijk nog, viel ik me verwant daarmee. Ja. Nou ja, omdat wij natuurlijk, als het nog Waalpiek best of Fries, Ja. ben natuurlijk ook voorgeprogrammeerd om steeds in uw eigen groep te denken natuurlijk. Hè? Ja, nee, maar ik bedoel, als ik dan met die mensen praat, ik gewoon... sterker nog, ik gang op een gegeven moment... Ja, dat komt ook in het boek voor. Dan gang ik mij een jongetje mee, die hier een Marokkaanse paken, dus de wie of beppen. En ik gang mij dus gewoon... En ik zit er in die kamer, en dan zag ik gewoon zo'n roende... Of zo'n kamer met zo'n bank helemaal langs de wand. En die vrouwen met die hoofddoeken staan, die zeggen haast ik een beetje hetzelfde uit als Memphis, want die heeft een hoofddoek. Ja. Weet je wel? Ja. Dus kijk nog, ik voelde een heel op het verwantschap. Als dus de randstedeling, zeg maar. Maar ja, randstedeling is ook weer een heel gek ding, want iedereen komt er natuurlijk echt in. Dus die randstedeling bestaat misschien ook helemaal net. Dat is denk ik ook wel eens. Het Precies, is, ja. nou, zeker de cultuurmakkers. Ja,
In de Randstedelingen, maar ja, ik denk dat het is ook een samensmelting van al die Ja. mensen, maar al die eigenzinnige, gekke verhaal. En Precies, ja. Heel En bijvoorbeeld, mijn vrouw bijvoorbeeld, ja, die went al generaties daar haar oerbebber, die had nog in het maagdenhuis zitten bijvoorbeeld. En dus net maar de actie, maar in het echte maagdenhuis als zijnde wees, zeg maar. Snapst? Dus dat is natuurlijk ook een soort woorden, maar dan in die stad. Heel iets wereldje. Ja, want die meesten die wie natuurlijk echt heel de elite, dat wie ook een soort, weet je dat, de gang is echt chin. Ja. Tjenin. Uiteindelijk is iedereen een minderheid. Ja, nou ja, toen zei ze dat mooi, ja, denk ik. Ja, Precies. prachtig, hoor. Ja. Even Aardvark, want we draaien het. Ja. En dan gist ik weer mij optreden. Ja, ik ben even zitten, ik ben muziekliefhebber, doe ik, Ja. muzikant. Ja. Ah, wat een fantastisch stel muzikanten. Ja, jongen, en dit ben veel muzikanten. Ja, ze binnen dus een beetje uit Rotterdam, dat is hun homebase, zeg maar. Maar ze ja, hoe de wereld spelen. Dus het is van mij echt een soort zegening. Hoe best je het in oren? Ja, het was een soort project. En het klikte zo goed dat we dachten, ja, je moet we maar vinden. Dus, en ja, een van die jongens, die had ik heel lang bij Candy Dulf spelen bijvoorbeeld bij Funky Stuff. En dan had ik nou met Prins, had ze de On Jam, best of zoiets. Dus die ha ik verhaal, jongen, hoe de, ja, echt uit een eindeloze geschiedenis. Echt rock'n'roll. Ja, en het mooie is gewoon, voor mij is het gewoon de MV heel fysiek. En dit is gewoon eigenlijk echt bij dat fysieke. Dus komende sneen spelen we in de Neushoorn om 12 uur uw muziekprogramma. In hoeverre lezen de noemers hier bij Fest of is het improvisatie in prot? Nou, de noemers lezen Van Diel Fest en Van Diel is de improvisatie. En dat is ook het mooie van Aardvark, want zie ben natuurlijk heel betoefd te zijn. Heel het is ook improvisatiemuziek, zeg maar, die meidje. En nou, ik hou wel van een beetje dat er dingen gebeuren die het even net op het bladje staan. Dus dat is een hele mooie combinatie. Ja, het lijkt me geweldig. Maar Ja. hoe versnap je maar dat soort man? Of ontstaat het dan uit zichzelf? Of ben je gewoon zakwoord? Ja, ze zijn. Ik zei nou, wanneer gaan we oefenen? Nou, Nick, zijn ze dat. Dat is even niet nodig. Nee, we hebben. Nee, maar wie oefen natuurlijk oefenen we even altijd bij een tientje tussen zitten. Oefenen we gewoon in Leiden als een opname studio en daar oefenen we dan de set en dan haak ik vaak weer wat lietse aanpassingen. Dus maar voor mij is het fantastisch. Ja. Maar daar kiest ik wel hoe. Dat mensen zeggen, ja, we hoeven net te oefenen. Dat is voor jou wel goed. Ja, maar wie oefen je dan wel? Maar wie beginnen bijvoorbeeld komende sneen, die we al bjedden je hinnen. Want ja, het is exact gewoon maar een band. Vroeger dan zie je gewoon een band zit gewoon op dezelfde middelbare school of zo, weet je wel? Of wie ziet al in kwadling. Ja. Maar nu komen ze natuurlijk oerdelwij. Dus dat hoe ouder als het wust, of nou, ik bedoel, hoe meer het iedereen verspreid raakt, dan is het natuurlijk moeilijker om iedereen op elk moment binnen te krijgen. Best mijn boek nou aan op dit stuit. Ja. Is dat wijst die nou ook helemaal op richtest? Ja, wie ben ik nog mijn Aardvark, ik mijn album bezig om deze set dus op een album te krijgen. En die komt begin tot hier mei, of in de mei zit die plant. En ik ga een bundel Asman, dat is mijn laatste bundel, en daar denk ik een bundel, nee, ik mag het goed zeggen, een albumversie van mij. Daar komt nog muziek bij. Dus er komt een muziekalbum van. Ja. Ik ben mijn Aardvark. Nee, gewoon als mezelf. Ja, correct. Ja, Ja. solo. Solo. Ja. Hoe doe je dat? Speel je dat zelf dan in? Pruttering speel ik zelf in. En soms vreeg ik mensen dat ze mij doen willen. Ja, correct. Ja. Maar dat is wel een pittig project dus, zat hier. Ja, maar het mooie is, ik ga dus als dichter van Friesland een poëziefilms maken. Bij helemaal Zielstra. En daar had ik al een deel van de muziek ervan maken, dus die pas ik on. Ja. Hoe zit het waarom trouwens op die periode? Dus dichter van Friesland. Ja, dat wie van mij dat wie een hele mooie periode. Dus een soort formele functie. Hè? Ja, Dat klinkt zeker, echt ja. wel heel Ja. goed op, hè? Nou, het grappige is, Herman die zei, ik vond dat het in eigen werk wat absurder was en wat huddel. En dat klopt ik wel. Want ja, als het natuurlijk provinciedichter is, dan was het natuurlijk wel, dan kan je net iedereen zien de skenen kopen. Komt in een hele andere context. Precies. Dus het voor mij was het super leerzaam. En ja, die heel leerzaam, omdat het wel oor ding dorst, maar het gewoon wel oors denken. Maar het is nou echt wel weer noffelijk om er weer diezelfde wijs, want dan kerst wel lekker die Volledig vrijheid. precies. Ja. Kerst ik wel een beetje dommere ding dan. Goed, Asman, daar komt dus een vervolg op. Ja. Maar muzikaal. Ja. Er waren een album dus met Aardvark. Roman, best met ons schreeuwen. Ja.
Nou, die deadline had heel om heel, maar de arbeiderspers hem druk een meidje. Ja. Hoe belangrijk is die uitjouwer voor die trouwens? Nou, vooral... Landelijk, het een goede naam. ja, het is een hele arbeiderspers, dus hij is arbeider, dus dat is wel altijd mooi. Dus, maar vooral die redactie, dat is belangrijk. Ja. Dat hij een beetje afstand had en gewoon tijd neemt om daar naar te zien. Ja. Wist je wel zo'n lesjaan, dus dat nog? Nou, op een gegeven moment wie het mij dicht van Friesland, wie het zat ook met alle filmpjes en een squalproject en al die toestanden. Toen ben ik daar mee ophouden, maar in die zin ik had wel goede contacten met Attes in Arnhem. Dus ik had wel soms dan vleen ik even in of zo, zo'n soort. En Amsterdam bloedt de hometown. Ja, grappig genoeg, mijn vrouw die is dus de Hikke en Tijn. Echt Amsterdams geluk. Ja, zeker. Ja. Dus die wil graag wel, misschien als ze in Friesland is, dan vindt ze het natuurlijk fantastisch. Of platteland of in Drenthe of zo, wat we denken binnen. Maar goed, ik ben kijken nog, ja, ik heb veel genoeg gas meer. Dus ik vind het echt wel noffelijk. Je bent helemaal op die plak dus in Amsterdam. In die sessie is zo'n die is zien, dus de eerste 8 jaar, had er gewoon daarna, dan is het misschien wel weer even tijd. Ja, maar voorlopig... Voorlopig denk ik dat het wel even stationair is. Viskind wetters is, maar... Ja, ik vermijd je me wel. Hartstikke mooi. Ja. Man. En er zullen nog Griffin heel soort woorden dingen komen. Het mijn de Talmacht. Ja, in december hebben we nog 12 platen. We spelen nog in Vera, dus met de jubileumtour. Dus ik ben even de precieze 16 november of zo. In ieder geval een van die sneen spelen we 100 punten van hoe doe ik het in Vera. Ja. Drukte genoeg begrip. Dus het drukte genoeg, ja, zeker. Nou, in de straals. Dus voor mij gaat het gewoon goed met Oké, hartstikke mooi. Mooi is het wist. Nick. Ja, dank u wel. Wat mij betreft tot een volgende keer. Ja. Altijd verhaal en altijd te kwartiet. Ja, zeker. Je kunt nog bruut stopje hier, maar Ja. met nog in je plaats. Ja. Evie de Visser, Bitterzoet. Ik vind het een prachtig nummer. Ja. Dus ik ben Britten Smuutkeers naast. Maar Ja. waarom dit nummer voor die? Nou, ik wie een gut al vanaf het begin wie ik gegrepen tot haar muziek. En helemaal in het begin doe ik het geluk dat ik een keer een Lietse Joen organiseren mocht in de Melkweg, in de Lietse zaal. En toen hier gewoon Evie de Visser via mijn vrouw, die hier contact op een of andere manier mee had. Of mij een collega werden van haar. En toen had ik haar gewoon een maild. Had ze eigenlijk van een lietsbedrag €1200 of zo. Altijd welkom worden. Nou, dat doen ze wel. Dus ik had toen, zie we hier toen op een jong van mij als slotact, zeg maar. Dus ja, fantastisch. Dank u wel. Ja. Stop, we parkeren aan de rand van de stad. Ik check in en laat mijn jas in het hotel. Onze stappen klinken luid in de hal. In de lift kijken we samen in de spiegel. We zijn boven voor het vallen van de avond. Door het raam zien we de rood doorlopen hemel al vervagen. Stop, parkeren aan de rand van de stad. Ik check in en laat mijn jas in het hotel. Ik herinner me je armen en je lach. We zijn boven voor het vallen van de avond. Ik herinner me het tikken van mijn nagels. Voor het raam drinken we rood oranje lucht uit onze glazen. Zie je niets misschien? Je weet toch zeker dat die bubbel bijna barst dan. Zie je niet? Je verbindt me met tegenlicht. Blijf, verblind me met tegenlicht. Blijf. Parkeren aan de rand van de stad. Ik stap uit en doe de sleutels in mijn zak. In de lift kijken we samen in de spiegel. Ik herinner me je ogen en je handen. Ik herinner me het klinken van de glazen. Zie de stad door onze rood doorlopen ogen snel vertragen. Maar zie je niet, je weet toch zeker dat die bubbel